veiligheid op de baan. En een heel intense, vermoeiende tijd, maar ook een gezegende tijd. Mooi om de rapporten te horen van verschillende collega's uit verschillende landen in Europa. Collega's uit de Oekraïne konden niet met ons zijn om duidelijke redenen. Ook om andere redenen uit Tsjechië en ook uit Zwitserland kon niemand bij zijn, maar uit verschillende landen van Europa hebben we iets kunnen horen over Gods werk. Ik moet ook de groeten overbrengen van een aantal mensen die ook in ons midden geweest zijn. Onze huidige directeur Andrew Birch en zijn vrouw Vivian, ze waren hier op bezoek in maart dit jaar. En Andrew heeft die zondag het woord voor ons gebracht. Ook van onze vroegere directeur Steven Bowers, die ook het woord vroeger hier gebracht heeft, een aantal jaren terug. Nu, we kwamen ook een aantal mensen tegen die ooit in de Panne geweest zijn met vakantie. En dus een gespreksonderwerp was, Michael, jij bent de predikant in die kerk. En dat is lang geleden dat die mensen hier op bezoek waren, maar het was wel een aanknopingspunt voor een gesprek. En natuurlijk één broeder begroette mij met de woorden, Michael, laatste keer dat ik jou zag had je wat haar, dus je bent veranderd. Alleszins hartelijk dank voor jullie gebeden deze dag. Nu, vandaag wil ik een nieuwe serie beginnen in de eerste brief van de apostel Paulus aan de Korinthiers. Dus 1 Korinthe. En dus we beginnen bij hoofdstuk 1 vers 1. En in de komende 2 weken wil ik ook de inleiding, dus dit gedeelte, doornemen. Dus volgende week pakken wij vers 2 en dan de week daarop vers 3. Nu, ik hoop dat we een beetje rapper daarna kunnen gaan, maar er is heel wat stof om na te denken, zelfs bij de inleiding, bij deze 3 versen. En het is een interessante week. Beginnen we ook een nieuwe reeks bij de Bijbelstudie dinsdag in de eerste brief van Johannes. Dus ik weet niet of dat ooit tegelijkertijd gekomen is in het verleden. Nieuwe serie in de prediking en ook in de Bijbelstudies in dezelfde week. Maar dat is wat het is. Dus 1 Korinthe hoofdstuk 1. Paulus, een geroepen apostel van Jezus Christus door de wil van God en Sostenes de broeder. Nu, soms gebeurt het dat christenen van kerk veranderen. Ze verlaten hun kerk om naar een andere kerk te gaan. En soms zijn de mensen van de vorige kerk een beetje verontwaardigd. En ze zeggen dingen zoals, je zult overal problemen vinden, we zijn allen zondaren. Nu, die stelling is op zich juist. Er zijn moeilijkheden, problemen in alle kerken, dat is zo. En we zijn allen zondaren. Juist genoeg. Maar die stelling wil niet zeggen dat alle kerkgemeenschappen dezelfde zijn. Qua geestelijke groei, het Nieuwe Testament maakt dit duidelijk. We zijn nu begonnen met de eerste brief van de apostel Paulus aan de gemeente te Korinthe. En het is duidelijk op het ogenblik dat hij die brief schreef, was die gemeente vreselijk zwak. Ze hadden allerlei problemen. Verdeeldheid, wereldsgezindheid enzovoort. Zullen meer daarover zien in de komende weken en maanden, zo de Heere wil. Maar zeker om een vergelijking te maken tussen de gemeente te Korinthe en de gemeente te Filippi of te Colossi, zien wij toch verschil. Ja, die gemeentes hadden ook hun moeilijkheden en problemen, maar toch waren ze sterker. Ik kan ook hier een beetje vanuit mijn eigen ervaring spreken. Ik ben door omstandigheden lid geweest van 9 verschillende kerkgemeenschappen. Ze waren zeker niet allemaal dezelfde qua sterkte, qua geestelijke groei. Er zit verschil in.
En dus we mogen niet zeggen dat alle gemeentes dezelfde zijn. Dat klopt ook niet. En die stelling mag ook nooit een excuus zijn om de zonde niet aan te pakken. Als we zeggen, ja, we zijn allen zondaren, we hebben allen problemen en we gaan verder en verder in dezelfde straat, dat is ook niet de bedoeling. De Heere wil dat wij als individuele christenen, dat we steeds meer op de Heere Jezus gaan lijken. En dat zijn lichaam en zijn plaatselijke kerk functioneert zodat hij dat wil. Paulus was onder geen illusie toen hij deze brief schreef. Hij besefte hoe zwak de gemeente te Korinthe was. En in deze brief wilde hij de problemen gaan aanpakken volgens de wil van God. Heel belangrijk. Er zijn zeker in alle gemeenschappen mensen die het op een of andere manier willen aanpakken en iets doen of iets voorstellen. Maar die dingen zijn niet altijd volgens de wil van God. Paulus wilde dat wel aanpakken, zoals de Heere dat wilde. Nu, de titel van de boodschap van daar is, het is een inleiding. Gewoon bekeken wij de schrijver. Paulus, dat is het eerste woord wat we hier lezen in 1 Korinthe hoofdstuk 1. Het is toch goed om een klein beetje achtergrond hier te geven. Paulus verbleef 18 maanden in Korinthe. En hij was ook de stichter van de gemeente daar. En het is misschien goed als we even naar Handelingen 18 gaan bladeren. Wilt u met mij dus 2 Bijbelboeken terugbladeren? Naar Handelingen hoofdstuk 18. En we lezen daar over de tijd die Paulus meemaakte in Korinthe. Handelingen hoofdstuk 18. En ik zal de eerste 17 versen voorlezen. Dus laat ons ook naar Gods woord luisteren in Handelingen 18. En Gods woord luidt hier als volgt. En hierna ging Paulus uit Athene weg en kwam in Korinthe. En hij trof er een Jood aan, van wie de naam Aquila was, afkomstig uit Pontus, die onlangs uit Italië gekomen was, en Priscilla, zijn vrouw, omdat Claudius bevolen had dat al de Joden uit Rome weg moesten gaan, en hij ging naar hen toe. En omdat hij hetzelfde beroep uitoefende, bleef hij bij hen en werkte er, want ze waren tentenmakers van beroep. En hij sprak iedere Sabbat in de synagoge en probeerde Joden en Grieken te overtuigen. En nadat Silas en Timotheus uit Macedonië gekomen waren, werd Paulus er door de geest toe aangezet tegenover de Joden te getuigen dat Jezus de Christus is. Maar toen ze zich verzetten en lasteden, schudde hij het stof van zijn kleren en zei tegen hen: uw bloed zij op uw hoofd, ik ben rein, vanaf nu zal ik naar de heidenen gaan. En hij vertrok vandaar en kwam in het huis van iemand met de naam Justus, die God diende en van wie het huis aan de synagoge grensde. En Crispus, het hoofd van de synagoge, geloofde met heel zijn huis in de Heere. Velen van de Korinthiers, die Paulus hoorden, geloofden en werden gedoopt. En de Heere zei 's nachts door een visioen tegen Paulus: wees niet bevreesd, maar spreek en zwijg niet, want ik ben met u, en niemand zal de hand aan u slaan om u kwaad te doen, want ik heb veel volk in deze stad. En hij verbleef daar 1 jaar en 6 maanden.
en gaf in hun midden onderwijs in het woord van God. Maar toen Gallio stadhouder van Achaia was, stonden de Joden eensgezind tegen Paulus op en brachten hem voor de rechterstoel. Ze zeiden, deze man haalt de mensen over om God te dienen in strijd met de wet. Maar toen Paulus zijn mond wilde openen, zei Gallio tegen de Joden, als er een of ander onrecht of een misdrijf begaan was, o Joden, dan zou ik u met reden verdragen. Maar als er een geschilpunt is over een woord, over namen en over de wet die onder u geldt, dan moet u het zelf maar zien. Want ik wil over deze dingen geen rechter zijn. En hij joeg hen van de rechterstoel weg. Toen grepen alle Grieken Sosthenes, het hoofd van de synagoge, en sloegen hem voor de rechterstoel. Gallio trok zich echter niets van deze dingen aan. Dus Handelingen 18 en de eerste 17 versen, een beetje achtergrond over wat Paulus meegemaakt heeft in Korinthe. Hij heeft het evangelie verkondigd, hij wilde de Joden overtuigen. Ze gaven daaraan geen gehoor en hij ging dan ook naar de heidenen. En hij werd door de rechterstoel gebracht, maar Gallio, stadhouder van Achaia, werd eigenlijk gebruikt door de Heer om Paulus te beschermen. Dus hij wilde niets te maken hebben met die zaken. Er sprake daar van een zekere Sosthenes, hoofd van de synagoge. Nu, misschien is dat ook de Sosthenes die genoemd wordt hier ook in vers 1 van 1 Korinthe, maar dat weten we niet zeker. Alleszins weten we wel dat Paulus de bemoediging gekregen heeft van de Heere, de woorden die de Heere gesproken heeft. Ik heb veel volk in deze stad, wees niet bevreesd, ga maar door, blijf me dienen, blijf het woord verkondigen. Ga maar door, ik heb veel volk in deze stad. Nu, ik ben zeker, gewoon tussen haakjes een opmerking hier. Welke predikant zou zijn rechterarm niet geven om zulke woorden te horen? Ik zou zoveel predikanten kunnen noemen. Ze dienen de Heere trouw en ze zetten zich in. En er is zo weinig respons en ze hebben dat gevoel, ik raak nergens vooruit. En misschien had Paulus dat gevoel in het begin, toen hij bezig was in Korinthe. Maar de Heere sprak hem aan, 's nachts. Hij zei, ik heb veel volk in deze stad. Ja, prachtige bemoediging voor hem. Zo liep dat in die dagen. Paulus in Korinthe dan. Nu, ik zal best ook iets vertellen over Korinthe als een stad, maar ik kan nu niet te veel vertellen. Dat is misschien meer van pas een andere keer. Maar ik kan wel zeggen, het is een heel oude stad, gesticht rondom de 8e eeuw voor Christus. En het had wel een stormachtige geschiedenis met verschillende oorlogen. Had ook een naam voor wat onbetrouwbaarheid. Als je iets over de oude Griekse wereld kent, dan zult u weten dat er 2 grote machten waren in Griekenland. Op de ene kant had je Athene en op de andere kant had je Sparta. En Korinthe qua ligging was een klein beetje dichter bij Athene. Maar in de loop van de geschiedenis was Korinthe soms op de kant van Athene en soms op de kant van Sparta. En dus ze hebben een beetje de reputatie gehad om een wisselvallig volk te zijn, wispelturig en niet echt betrouwbaar. Dus dat was ook niet zo positief.
Er zijn ook verschillende dingen in hun geschiedenis gebeurd die die indruk een beetje bevestigen. 500 jaren na Christus werd de stad totaal verwoest door een aardbeving. En aangezien de stormachtige geschiedenis kun je zeggen dat dat is een gebeurtenis die overeenkomt met de geschiedenis van Korinthe. Maar iets over de stad dan. Het was ook een belangrijke stad van handel en nijverheid en vermaak. Maar dat kwam ook tot een einde. Waarom schreef Paulus deze brief? Wel, hij wilde de Korinthiers aanmoedigen om de problemen in hun midden aan te pakken. En onder andere van die problemen kan ik de volgende noemen: verdeeldheid, wereldsgezindheid, seksuele immoraliteit en zedeloosheid. Hij wilde hen helpen om juist om te gaan met heidense offers. Hij wilde hen ook helpen om het juist uitoefenen van de geestelijke gaven. Nu, al die dingen zullen wij, zo de Heer wil, tegenkomen in de komende dagen en maanden. Nu, Paulus schreef deze brief rondom het jaar 53 of 54 van de eerste eeuw. In de lente, dat is duidelijk van iets wat hij later in deze brief schreef. Maar wat leren wij dan over de schrijver, over de apostel Paulus? Nu is er heel veel uit de Bijbel kunnen halen over de apostel Paulus. Maar ik wil mij beperken tot wat wij hier lezen in deze eerste vers van 1 Korinthe 1. Mijn eerste opmerking is dat Paulus was nederig. Hij was nederig. De meeste van ons weten misschien dat Paulus 2 namen had. Hij had een Hebreeuwse naam, Saulus. Hij had ook een Griekse naam, Paulus. Nu, de naam van zijn Hebreeuwse naam, Saulus of Saul, had een klank van eerbied. De gevraagde of de diegene die gezocht werd door anderen. In tegenstelling tot die klank was zijn Griekse naam Paulus wat nederiger. Paulus betekent de kleine. Dus je had enerzijds Saulus, de gevraagde, de geëerde, Paulus de kleine. Als wij in het Nieuw Testament lezen, merken wij begin van de brieven kiest deze man altijd voor de naam Paulus. Wij zien nergens, niet aan de Korinthiërs, niet aan de Romeinen, niet aan de Galaten, niet aan de Efeziërs, niet aan de Thessalonicensen, niet aan de Colossen. Nergens stelt hij zich voor als Saulus. Ook kon hij dat gedaan hebben. Altijd Paulus, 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 de kleine. Dus de kleine, een geroepen apostel van Jezus Christus. Er zit een klank van nederigheid in. Hij koos ervoor zelf. Hij kon Saulus geschreven hebben. Maar hij koos toch om de laatste te gebruiken, Paulus. Hij wilde zichzelf vernederen. Hij wilde zichzelf niet ophemelen. Hij wilde zichzelf niet in de belangstelling om zijn eigen belang stellen. Wel voor de zaken van de Heer, dat moeten we wel toevoegen. Maar Paulus, de kleine. Paulus volgde de gewoonte bij het schrijven van een brief in die tijd. Een brief in de eerste eeuw en in de oude wereld had 3 dingen in het begin. Je had de schrijver en dan 2 had je de ontvanger.
En derde had je een begroeting. En dat hebben we hier in deze inleiding. In vers 1 lezen we uit de schrijver, Paulus, de kleine. Vers 2 de ontvangers, de Korinthiers. Vers 3 de begroeting. Dus hij volgt een bepaalde schema, een bepaalde patroon die in algemeen gebruik was in die tijd. Hij was nederig. Hij wilde niet voor zichzelf opvallen. Hij wilde niet in de belangstelling staan om zijn eigen zaken. Paulus, hij was nederig. En hij erkent dat de gemeente in Korinthe, dat het van God was. In vers 2 zien wij de woorden aan de gemeente van God. Paulus wilde niet de indruk geven dat het zijn gemeente was. Nu, hij had enigszins een beetje reden om dat wel te zeggen. Hij was toch de stichter geweest van die gemeente. We hebben nou iets over zijn tijd in Handelingen 18 gelezen. Hij kon dat gezegd hebben. Mijn gemeente, en hij zou niet volledig ongelijk gehad hebben. Maar dat deed hij ook niet. De gemeente van God. Niet van Paulus, niet van hemzelf. Hoewel hij de gemeente stichter was. En hij noemt ook iemand anders. Hij noemt Sostenes. Nu is dat de Sostenes in Handelingen 18. Het was een vrij zeldzame naam in die tijd. En daarom kunnen we de mogelijkheid niet uitsluiten dat die Sostenes en de Sostenes in Handelingen 18, dat ze één en hetzelfde zijn. Maar we weten het niet. Maar mijn punt hier is, Paulus, hij wil niet de indruk geven dat hij alleen hier bezig is. Hij wil in teamverband spelen. Hij wil ook iemand anders noemen die zeker bij hem was op dat ogenblik, Sostenes, de broeder. Hij wilde niet al de eer voor zichzelf. Je kunt het ook zo voorstellen. Paulus dan, hij was nederig. En nederigheid, ja, dat is belangrijk. Paulus was nederig, ik zeg dat voor hem. Als hij het zelf gezegd had over zichzelf, ja, zou dat een bewijs zijn dat hij niet nederig was. Maar ik zeg het voor hem. Paulus was nederig. Ja. We kunnen het over een andere zeggen. Hij is nederig. Oh ja, of dat is een nederige vrouw, dat is een nederige man. Nu, de Heere Jezus kon dat wel zeggen. Hij was de Zoon van God. Zonde. Nederigheid betekent je weet wie je bent en wat je bent en hoe je bent door en door. En je neemt je plaats in. Dat is nederigheid. Nederigheid is niet zoals een of andere bisschop in, ik denk 5e eeuw in Engeland. Hij liet zich begraven om het pad die naar zijn kerkgebouw gaat, zodat de mensen over hem konden lopen. Hij vond dat nederig was. Dat heeft niets mee te maken. Nederigheid is, je weet wie je bent, hoe je bent, wat je bent. Je neemt die plaats in en Jezus Christus heeft wel gezegd, ik ben nederig van hart. Hij mocht dat zeggen, hij kon dat zeggen, geen andere mens kan dat zeggen. Ja, ik heb denk 2 of 3 keer in mijn leven vreselijke gebeden gehoord in bidstonden. Dank u Heer, omdat ik zo nederig ben. Sorry, dat is een bewijs dat die persoon alles behalve nederig was. En ik weet niet wat de precieze motivatie voor die gebeden was, maar ja, het is geen teken van nederigheid. Paulus was nederig, ik zeg het voor hem, dus hij verhoogt zichzelf niet. Ik zeg dat voor hem. En Jezus Christus is ons voorbeeld. Hij heeft zichzelf leeg gemaakt, hij is op de aarde gekomen. Alles en alles opgegeven om zondaren zoals u en mij te redden. Hij gaf zijn leven om het leven te geven.
Paulus was nederig en hij was een weerspiegeling van de Heere Jezus in die zin. Een tweede opmerking is, Paulus had een roeping. Hij was een apostel, een geroepen apostel van Jezus Christus door de wil van God. En dat woord apostel, dat hij soms gebruikt hij eigenlijk meest van al in zijn brieven aan de Korinthiers. Nu, de reden daarvoor is gedeeltelijk tenminste omdat zijn apostelschap in twijfel werd getrokken. Dat gebeurt vrijwel altijd in de christelijke wereld. Leiders worden aangevallen en hun roeping, dat wordt in twijfel gesteld. Ja, soms terecht, dat moet wel gezegd worden. Maar er zijn ook anderen die een bezigheid van maken om leiders aan te vallen, te zeggen, dat is geen man God, die is niet geroepen. En Paulus had ook zelf geen vrijstelling daarvan. Dus geen andere christelijke leider gaat vrijstelling daarvan krijgen. Alle leiders krijgen dat voor een stukje. Hun roeping wordt in twijfel getrokken. Dus Paulus, hij benadrukt is, ik ben geroepen door God van de Heere Jezus Christus. Nu, wat eigenlijk is een apostel? Wel, de apostelen hadden een unieke positie in de kerk, in de gemeente van Jezus Christus. Zij, samen met de profeten van het Oude Testament, samen vormen zij het fundament van de kerk. Paulus, hij noemt apostelen en profeten samen, bijvoorbeeld in Efeze hoofdstuk 2 en vers 20 samen. Het Oude Testament, Nieuwe Testament, zij vormen een fundament. Nu, een apostel moest iemand geweest zijn die de opgestane Heer gezien had. Jezus koos zijn 12 van zijn discipelen om apostelen te zijn. Daarover lezen we bijvoorbeeld in Matthäus hoofdstuk 10. Zij moesten met hem zijn. Hij gaf aan zijn apostelen bepaalde krachten en bepaalde gezag die hij niet aan zijn andere discipelen gaven. Zij konden wonderen en tekenen doen. Paulus schrijft ook in de tweede Korintiersbrief, wonderen en tekenen, die zijn de kentekens, de kenmerken van een apostel. Nu, in bepaalde beperkte omstandigheden heeft de Heer hetzelfde gezag gegeven aan anderen. We lezen in Lucas 10 bijvoorbeeld over 70 anderen die hij uitgezonden heeft. Gewoon om zijn gezag te tonen. Maar in principe, de tekenen, wonderen, genezingen gebeurden altijd door de apostelen. Ze hadden een speciale positie in de kerk. Niet dat ze anders waren van andere christenen uit zichzelf, maar hun functie, hun ambt, hun positie was anders. Nu, Paulus is later tot geloof gekomen, nadat de Heere Jezus gestorven is, dat weten we. Maar we lezen in Handelingen 9 en volgende over de bekering van Paulus. Hij heeft toch een ontmoeting gehad met de levende Heere. Hij heeft de Heere gezien. De opgestane Heere. En dat gaf hem de kwalificatie om een apostel te zijn. Dat moest iemand geweest zijn die de opgestane Heere gezien heeft. In levende leven, wel te verstaan. Zijn mensen die beweren ook in onze dagen, ja, ik heb een visioen gehad, ik heb de Heere gezien. Wel, we kunnen zeker zeggen, het is niet de Heere in levende leven. Dus dat geeft hem geen recht om zich apostel te noemen of wat dan ook. Paulus, hij wil het hier duidelijk maken, hij is geen zelfgekozen guru.
Hij was niet iemand die door mensen gekozen was. Zijn bediening had gezag vanwege diegene die hem gekozen en gezonden had. De Heere Jezus, zo werkte dat. Dus zijn ambt, zijn bediening en diegene die hem gezonden heeft, dat gaf hem gezag. Niet vanuit zichzelf. En hij wil het hier duidelijk, maar ik ben Paulus, een geroepen apostel van Jezus Christus door de wil van God. Als iemand echt een bediening van God uitoefent in een leidende functie, moet er wel een roeping zijn. We hebben vanmorgen ook vanuit Jesaja 6 gelezen. In het jaar dat koning Uzia stierf, en dat was zeker een shock in Israël. Uzia was 55 jaren lang koning geweest. En er waren ganse generaties van mensen die geen andere koning gekend hadden. Een beetje te vergelijken met recente gebeurtenissen in Groot-Brittannië. De koningin overleden, 70 jaren op de troon. En ja, de Engelsen die boven de 75 of zelfs 80 zijn, ze zullen herinnering hebben van George VI, de vroegere koning, maar toch, ganse generaties hadden niemand anders gekend op de troon dan koningin Elizabeth. En dat was zeker een beetje hetzelfde in de tijd van Jesaja, toen koning Uzia stierf, zo lang op de troon. Maar in dat jaar ging het werk van de Heere door. En hij riep Jesaja op een dramatische wijze. Een roeping tot profeet zijn, tot apostel of tot predikant of tot de leidinggevende functie. Het hoeft niet te gebeuren op een dramatische wijze altijd. Zoals de bekering zelf. Dat hoeft ook niet altijd iets dramatisch te zijn, maar verandering moet er wel zijn. Maar Jesaja, hij schreef daar over zijn eigen roeping. Paulus had een roeping om apostel te zijn. Hij wilde de Heere dienen in alles en zijn wil volgen. Nu, we kunnen zijn ambt niet overnemen, wij kunnen geen apostelen zijn, dat spreekt voor zich. Maar zijn verlangen en zijn ambitie kunnen wij wel overnemen. Als u de Heere Jezus Christus kent en u noemt hem uw Heere en Heiland, is het uw diepste verlangen om hem op de eerste plaats te zetten. Hem te volgen in alles, dat kunnen wij wel overnemen. Ja, de tijd gaat voor, dus je moet ook even eer afwerken. Paulus dan was nederig, hij had een roeping. Mijn laatste punt van morgen. Paulus werkte samen. Ik heb al gezegd, hij noemt hier een zekere Sostenes. Wij zijn niet zeker wie hij was precies. Maar wat wij wel merken hier en in al de brieven van Paulus. Paulus noemt de mensen die met hem meegewerkt hebben. En hij wilde intiem verband werken. En hij wil hier Sostenes noemen. Sostenes was zeker bij hem op dat ogenblik toen Paulus deze brief schreef. Hij wil de mensen niet vergeten. En ja, ik heb die niet opgeteld, maar ik heb ergens gelezen, er zijn bijna 100 medewerkers van de apostel Paulus genoemd in al zijn brieven. Als we die allemaal optellen, allerlei soorten mensen. Mannen en vrouwen, en soms deden ze gewoon iets dat wij heel klein en onbelangrijk zouden noemen, maar toch kregen zij een bedanking of een groet van de apostel Paulus. Zie bijvoorbeeld zijn grote lijst aan het einde van Romeinen 16. Zo moet dat zijn in de gemeente van God. Er is een christelijke leider hier in België. Hij heeft een aantal jaren terug een boek geschreven met de titel Niemand kan het alleen. Teamwork is
nodig. Stel voor als, probeer het denk ik. Stel voor als de kerk bestond uit 1 persoon. Ja. Ja, hoe zou dat werken? Probeer dat voor te stellen. Die persoon moet tegelijkertijd gewoon tijdens de dienst. Die moet hier op het podium staan, die moet in de stoelen zijn als je gewoon lid en leider tegelijkertijd. En tijdens het zingen, hoe zou dat gaan? Die moet ook spelen. Einde van de dienst, ja, koffie maken, ook enkel voor 1 persoon. Dat is iets gemakkelijker dan, maar collecte tellen, oh ja, dat is ook iets gemakkelijker, enkel voor 1 persoon. Maar ja, ik denk we zijn allemaal daarmee akkoord. Dat kan toch niet. Het zou niet marcheren, het zou van geen kant groeien. Het kan niet. Niemand kan het alleen. Paulus wilde het niet alleen. En daarom bemoedigde ook hij zijn medewerkers. En het is goed om te onthouden. Meestal 9 keer op de 10 doe je geen kwaad als je iemand bedankt voor iets wat zij doen. Welke taak ze ook mogen hebben in de gemeente of iets wat ze gewoon spontaan doen. Denk broeder Benjamin en ik, ja, we zijn blij dat we wat water hebben hier op de podium. Iemand heeft die glazen voor ons gevuld. Ik vermoed Marie-Therese misschien, maar ik weet het niet. Maar bedankt in ieder geval aan die persoon. Maar de kleinste ding, alles telt. Iedere bijdrage is belangrijk. Paulus wilde in teamverband werken en hij noemde hier Sostenes. Wat leren we hier over Paulus? Kortom gezegd, hij volgde Christus in alles. Hij was nederig, hij had een roeping, hij werkte samen. Zijn oproep is tot alle mensen, kom tot hem. De oproep van de Heere Jezus zelf is, kom tot mij. Is er iemand hier vanmorgen, u heeft uw leven nooit aan de Heere gegeven? Of misschien is er iemand hier, u bent niet zeker. Ja, ben ik een christen of niet? Hoe zit dat nu in elkaar? Wel, ik geef u de oproep. Vraag de Heere om duidelijkheid. Vraag de Heere om het duidelijk aan u te maken. Waar sta ik vanmorgen? En voor diegenen die bij de Heere horen, wel dan is de oproep. Volg hem. Volg mij, zegt de Heer. Volg hem zoals de Heer dat wil, zoals Paulus dat deed. We hebben in Paulus een mooi voorbeeld. Laat ons de Heer volgen. Laat ons hem eren en verheerlijken. Laat ons genieten van al zijn goede werken. En laten wij hem prijzen daarvoor. Amen. Laat ons bidden. Heere God in de hemel, wij danken u ook voor dit ene vers dat wij vanmorgen bekeken hebben vanuit uw woord. Uw woord is rijk en diep en leerzaam en inspirerend. Heere, we willen ook de goedheid daarvan uithalen. En ook toepassen in onze eigen leven. Heere, is er iemand hier in ons midden vanmorgen steeds een vreemde tegenover uw genade? Heere, raak die ziel aan. Met uw liefde en genade. Met uw krachtige verlossing. Heere, voor diegenen die u reeds kennen. Help ons om uw naam te verheerlijken. U te volgen. U te gehoorzamen volgens al de principes die wij in uw woord vinden. Dat wij uw naam groot mogen maken, ook in ons dagelijks leven. Wij vragen het om Jezus wil en uit genade. Amen.